Maaitje nog even een publieksvloggetje. Bij Maaitje nog even een publieksvlog. Een publieksvlog. U bent publiek, u bent ook publiek. Ja. Maar we hebben al eerder even gevlogd, maar ik wil nog even weten, hoe heet u? Of mag ik dat niet weten? Ja, maar dan weet iedereen het meteen. Nou, dat geeft niet. Iedereen in Friesland weet Ik heet het. Kees. Dit is Kees en Aris. Aris. Ja. Aris. Ja. Aris. Ja. Wat een erotische naam, meneer. Ja. Dat is niet alleen mijn naam hoor. Ik weet het niet, maar Ja. hebt u al plannen voor vanavond? Nee. Dat is Joke. Wat ga je nog meer met die verrekijker doen? Nou, een beetje kijken. Hey. Nou, Aris. Oh, ik moet in de lens kijken. De camera's op. Ik vind het wel gezellig met Aris. Zo, ja. Maar ja, het is wel jammer, want daar zit zijn vrouw. Nee hoor, dat is niet jammer. Ja, Joke. anders... En die zit er niet mee hoor. Joke. Jij Joke? Nee. Nou, Aris. Ja, dat kunnen. We kunnen. Ga je even mee naar het voorronde? Dan gaan we even lekker over zeil. Onder. Achteronder. Onder het zeil. Het voorronde. Dan gaan we even lekker onder zeil. Ja. Toch? Dan gaan we even een keertje over bakboord. Over stuurboord. Ja, ik vind het leuk. Ja. Alle kanten op. Het gaat helemaal lukken. Ah, wat kunnen die dames toch lekker lachen, hè? Ja, het is nou eenmaal zo. We hebben het een beetje verborgen, maar seks sells. Het is niet anders. Ook bij het scootjeszielen.